U zat zich net al verschrikkelijk op te winden, begrijp ik. Ja, ik zat me op te winden omdat meneer Bleker, u gaf aan dat ik boos was op meneer Bleker, op het CDA. Ook wel erg bewondering, want u zult morgen natuurlijk ook alles uit de kast moeten halen om de laatste restjes idealen te begraven en mensen te overtuigen. En op basis daarvan dus inderdaad bijna een miljoen moslims in de kou te laten staan. En dat moet toch een vreselijke opgave zijn voor u. Dus daar zat ik me over op te winden. Okay. Ja. Laten we even luisteren. Dat zit een slag anders, meneer. Okay. Ja. Ik heb donderdag een gesprek gehad met een aantal raadsleden van moslimhuizen. En die zullen morgen, naar ik nu aanneem, tegen deze combinatie stemmen. Daar zullen ze ook een motie voor indienen. Mm-hmm. Maar ze hebben ook een tweede motie ingediend. Dat is dat zij vanaf maandag binnen het CDA met ons de discussie verder willen over hoe de joods-christelijke cultuur in ons land op de een of andere manier verrijkt en gecombineerd kan worden met de cultuur van de islam en van de Koran. Dat zijn de mensen die ook in het CDA zitten. En daar ben ik trots op. Ja. En u zegt tegen die 20 mensen die bij u in het land vertegenwoordigd zijn, zegt u nou, wij gooien die idealen even weg. Nee. Wij laten de mensen in de kou staan. U gaf net aan, dit is de laatste keer dat Wilders, dat hij daarnaast de heer Verhagen en de heer Rutte staat. Dus op dat moment bent u even uw principes kwijt, want u wilt het liever niet. U wilt wel de lusten, namelijk dat hij u ondersteunt, uw partij. Maar u wilt op dat moment geen last van hem hebben. Dus u doet die idealen af en toe even weg. Deze mensen ervaren pijn door de uitlatingen en de standpunten van de heer Wilders. En daar heb ik volledig begrip voor. Ik was in Helden, midden Limburg. Daar sprak ik een 64-jarige Turkse man. En die was hier 40 jaar geleden gekomen. En toen hij voor het eerst mocht stemmen, toen zeiden ze mensen om hem heen, zeiden van, je moet op het CDA stemmen, want het CDA staat voor het geloof. Mm-hmm. Ook voor het moslimgeloof. En nu is hij daar erg in teleurgesteld. Dat begrijp ik, doordat de combinatie met de PVV wordt aangegaan. Maar aan de andere kant put ik heel veel hoop uit het feit dat een aantal mensen van moslimgezinten maandag met ons samen de handschoen oppakken om inhoudelijk eens goed te doordenken, wat is dat dan, die joods-christelijke cultuur in West-Europa, en wat kan de islam daarvoor betekenen, en op welke punten kan de islam juist niets betekenen. Dat is de discussie die we moeten voeren. Die hebben we de afgelopen jaren te weinig gevoerd. Maar ik ben er trots op dat er mensen in onze partij zijn die dat met ons gaan doen. Ja. En die tegelijkertijd zeggen, maar deze combinatie moet er niet komen. Zullen we even teruggaan naar uw bezwaren? Ja. Meneer Bleker heeft net gezegd, eigenlijk is wat er over de islam wordt gezegd, nee, er wordt niet zoveel over de islam wat gezegd over immigratie en integratie, staat vrij dicht bij het CDA-programma. U heeft naar die presentatie gekeken, u heeft het akkoord bestudeerd. Ja. Bent u dat met hem eens? Ik denk dat de maatregelen die voorgesteld worden, die zijn voor een groot gedeelte, is dat holle retoriek. Die gaan nergens toe leiden of die zijn niet uitvoerbaar. Meneer Bleker geeft aan, we blijven binnen de grenzen van alle verdragen. Nou, dat is gewoon niet zo. Wat er staat letterlijk op pagina 24 en 25 in de integratieparagraaf, die overigens onder veiligheid en onder immigratie staat, dus dat is geen aparte hoofdstuk. En daarin staat letterlijk dat we de randen gaan opzoeken, dat we desnoods de verdragen gaan openbreken. Dus het voorbeeldgedrag wat Nederland heeft, dat laten we staan. We hebben een ander mensbeeld en we willen zoveel mogelijk indammen dat er nog meer mensen binnenkomen die problemen veroorzaken. Zullen we even kijken naar een stukje dat slaat op wat u betoogt? Ja. Belangrijk punt, wat ik vind dat wij ook hebben binnengehaald en gelukkig met de drie partijen overeenstemming over hebben weten te bereiken, is denaturalisatie. Jarenlang zijn wij als PVV zwart gemaakt omdat we vinden dat het Nederlanderschap van criminelen met een dubbele nationaliteit moet kunnen worden ingetrokken. En nu gaat dat onder bepaalde omstandigheden ook gebeuren. Ja. Wint u zich hierover op? Nou ja, hier wint ik me over op. Niet zozeer wat dit nou in de praktijk zal betekenen. Want in de praktijk zal dat misschien twee moslims schelen. Die maximaal wegzetten. Zal weinig rechters zullen zich eraan wagen. Het hoeven niet per se moslims te zijn. Het kan ook een Amerikaan zijn. Nee, ja, dat zou kunnen. De praktijk leert dat je dus met twee maten gaat meten. Je hebt gewone Nederlanders. Namelijk zij die Nederlander zijn van geboorte alleen één paspoort hebben. En zij die twee paspoorten hebben waar ze geen afstand van kunnen doen. Dat zijn Argentijnen, dat zijn Marokkanen. En tegen die andere groep zeg je, als u dezelfde criminele daad begaat als een Nederlander die een Nederlands paspoort heeft, dan kunnen wij u uitzetten, uw rechten zijn minder. Dat is volgens mij met twee maten mee. Maar dat is toch niet het geval? Want het gaat hier toch om mensen die, als ik het goed heb, pas 5 jaar in Nederland zijn. Dus het gaat hier niet over mensen die hier geboren zijn. Nee, dat staat er niet. Nee, dat is niet gezegd. Het gaat absoluut binnen 5 jaar na het verkrijgen van het Nederlanderschap, dat staat er. Dus het kunnen mensen zijn die 30 jaar zijn. Niet alle Marokkaanse, Turkse Nederlanders hebben op dit moment een dubbele nationaliteit. Die zijn hier 30 jaar. Die vragen naturalisatie aan.
Daar moet je heel veel stappen voor zetten. En als je dan binnen 5 jaar een criminele daad begaat, dan kan dat afgepakt worden en dan kun je dus weggestuurd worden. Een criminele daad met een... 12 jaar. 12 jaar. Wat is dat, meneer Moscovici? Nou, dan moet er al bloed aan de paal zitten, meneer Paul. Doodslag, moord. Met andere woorden, waar wint u zich zo over op? Want de facto stelt het niet zoveel voor. Nee, maar het gaat er niet om wat nu in de praktijk wordt verteld. Want de heer Wilders vertelt zelf ook een ongekend historisch akkoord, immigratiebeperkende maatregelen. En het gaat mij om dat wat daarvan uitgaat. Dat mensen zich op straat gelegitimeerd voelen met steun van de heer Bleker van het CDA om te zeggen, ik kan mij nu ook uit op straat. We hebben dat vandaag ook weer gezien. Ik heb verschillende mailtjes gekregen, haatmailtjes. Ik heb er 2 bij me, die zal ik zo wel even oplezen. En daarin wordt gewoon... Doet er maar, dan weten we waar het over gaat. Ja, ik zal ze er even bij pakken. Dan weet u waar het over gaat en waar we dus mee te maken hebben. Dit zal waarschijnlijk van Henk zijn, denk ik. Die andere is van Ingrid. En er staat iets als, we hebben in dit land al veel te veel moskeeën, imams die van alles schreeuwen over ons en wij zijn steeds meer een seculiere staat. Jullie hebben onze binnensteden verpest, dus hou je mond, ga aan het werk en pas je aan. Het gaat een keer gebeuren, Geert Wilders komt eraan en dan gaan we alle moskeeën verwijderen en jullie ook terug naar je eigen land, knorretjes. Nou, van dit soort mails krijg ik er aardig wat. Ja, en ik heb het gevoel... Wat wilt u daar nu mee zeggen? Dat de keuze voor deze coalitie dit soort uitingen legitimeert? Ja. Absoluut. Ik heb een toename geconstateerd van het aantal moskeeën wat in de afgelopen 1,5 jaar besmeurd is. Waar een zwijnenkop is opgehangen, waar ingewanden worden opgehangen, waar een brandstichting is geweest, waar ramen zijn ingeslagen. En dat hebben we eigenlijk in de jaren, met name vanaf 2005, is dat steeds meer gaan toenemen. Met name de opkomst van Geert Wilders. En ik heb echt het gevoel dat mensen nu ook op straat zich gelegitimeerd voelen om te zeggen, buitenlanders eruit. En dan maakt mij geen onderscheid tussen de goede en de slechte. En ook niet tussen die 20 die bij u, de 20 moslims die nog bij uw partij zitten. Dat zijn er nou ook nog maar zo weinig. En dat maakt mij heel erg veel zorgen. Ja, maar er zijn er nog 850.000 mensen die zich zorgen maken, meneer Bleker. En de boodschap gisteren tegen hun was, u bent een probleem. U wordt een probleem voor onze samenleving. Van u hebben we er al te veel. En we gaan er alles aan doen om niemand meer toe te laten. En als u daar een andere boodschap aan gezien heeft... Overigens staat in datzelfde regeringsprogramma dat er harder opgetreden wordt tegen dit type van discriminatie op grond van ras, geloof enzovoort. Staat er letterlijk. Nee, etnische afkomst staat er niet bij. Kan u het letterlijk aanwijzen? Ja. Ik ben het overigens wel met u eens dat er in de samenleving op dit punt wel een probleem is. Absoluut. Als hele gewone mensen op de werkvloer... Ja. Op een gegeven moment toegeworpen krijgen de opmerking, wanneer pak jij je koffers? Ook, ja, dan is het goed fout. Ja, nou, meneer het goed Bleker, fout. Maar het punt van meneer Azarkan is nu dus juist dat uw coalitie het salon veeg maakt dat soort dingen wordt gezegd. Nee, dat is niet waar. Wat wij zeggen is, dat is aan de ene kant een probleem, maar dat is ook dit type van probleem in de samenleving, hè, dat mensen dat er verruwing is op verschillende punten. En dit kabinet en deze regering, die hebben, kijk eens naar het eerste hoofdstuk over verantwoordelijkheid en vrijheid, de grondrechten enzovoort, die hebben daar volstrekt duidelijk stelling in genomen. En die willen dit soort dingen niet. Maar mensen lezen dat niet, meneer Bleker. U vertelt het verhaal alsof alle mensen hier de grondwet kennen. Alsof alle mensen exact weten wat gedogen betekent. Ik verwacht een regering die op dit soort punten ook een voorbeeldgedrag en zegt van, en dit willen we niet in ons land. We willen niet dat Marokkaanse jochies frustreren. En we willen ook niet dat Nederlanders met een witte boord tegen een collega zeggen van, wanneer pak jij je koffers? Even naar Annemarie Jortsma. Ja. Annemarie Jortsma, u bent burgemeester van Almere. En dat is een plaats waar de PVV aan de verkiezingen heeft meegedaan, de gemeenteraadsverkiezingen, en ook behoorlijk gescoord heeft. Hè? Ja. Is het daar veranderd? Is de sfeer daar veranderd? Heeft u het gevoel dat als de PVV daar zit en zo vertegenwoordigd wordt, dat je dan een andere stad krijgt, een ander land? Nou, ik heb er tot nu toe niet die ervaring mee. Er is wel iets veranderd. Er wordt wat harder gedebatteerd in de gemeenteraad. Maar tot nu toe op een manier waar ik geen problemen mee heb. En weten dat ik heel streng ben. Dat weten ze overigens ook van mij. Want ik vind dat politici een voorbeeld horen te geven door taalgebruik en de wijze waarop ze met elkaar omgaan. Dat heb ik ze ook allemaal overigens al jaren verteld. Dus daar is niks nieuws mee. En dat doe ik dus niet alleen vanaf deze verkiezing. En tot nu toe gaat dat eigenlijk wel goed. Ik moet zeggen, er worden stevige debatten gevoerd. En de PVV, hetzelfde eigenlijk als Leefbaar in 2002. Want wij zijn een stad waar elke keer nieuwe partijen behoorlijk goed scoren. Zit stevig in het debat. Dus ze zitten er bovenop en dat vind ik niet zo erg. PVV doet niet mee aan de coalitie, hè? Nee. En dat was destijds omdat de PVV wilde de hoofddoekjes in. Dat was toen het enige argument. Ja.
Zegt u nu achteraf, is het erg jammer dat ze desondanks niet hebben meegedaan? Nee, want dan had daar konden de partijen die wel in de coalitie zitten gewoon niet op toegeven. Nee, maar vindt u het jammer dat een partij met deze opvattingen niet meedoet aan het gezag? Nee, ik vind het